Oh, een zeer, zeer, zeer goedemorgen allemaal. Jullie zijn er al. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronder aan niet te abonneren. Want we zitten bijna aan de 2600 al. Ja, en ben gisteren vergeten mijn briefjes te kijken. En vergeet ook niet om een belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer dat er een nieuwe vlog online komt. Oh, die zon is zalig. Zoals morgens vroeg. Ik ben nu op naar mijn wagentje. En dan moet ik zoiets met mijn handen aan te geven. Want ik zag een hond. Waf, waf. Allee, ik ga eens richting mijn wijk vertrekken. Tot straks, yo. Zo mensen, jullie zien het dat het ook al avond aan het worden is. 22 uur 04 en het is 21 graden buiten. Nog altijd 21 graden en een half. Volgens mijn auto. En ik heb ook gezien dat de BRNT een ijsje is gaan een milkshake is gaan halen bij IJssalon Verano. Of Verano, IJssalon. Ik hoop dat het heeft gesmaakt. Ik heb het ook, vandaar ben ik ook naar bij Jurgen geweest. En dan heb ik ook gezegd, ja, er is een fan van mij langsgekomen. En dan heb ik jouw foto laten zien, BRNT, van jouw milkshake. En ja, het heeft precies jou wel lekker gesmaakt. Want blijkbaar... Blijkbaar vallen de milkshakes daar echt heel goed in de smaak, heb ik ook gehoord. Dus mensen, ga er alsjeblieft naartoe. Naar Verano's Summer Bar, of beter gezegd Verano's IJssalon nu. En ik heb gehoord dat de kans groot is dat het de ganse jaren nu door is ijsjes tot de volgende Christmas House. Dat hangt nu ook allemaal af van, ook van de corona en ja, over Pixelan. Pixelan gaat door. Maar we hebben sowieso al één grote streep al gemaakt onder ons evenement. Dat is dat, ja, hoe moet ik het zeggen, de Antwerpenaren zijn niet welkom omwille van wegens de besmettingsgraad. Dus, kom aan. Dus dat komt nog wel allemaal wel goed. Dus Pixelan crew, kom aan, jullie kunnen het, jullie kunnen jullie evenement wel goed op poten zetten. Jullie gaan het ook zo veilig mogelijk maken, dat geloof ik er ook in. Dus bij deze, ik ga jullie ook laten, straks af aan. Oh, ik kon er mijn auto uit. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. En die rijdt ook wel redelijk snel richting mijn auto. En ik rijd 50, dus... En die zat dus op de GSM bezig. Want ik reed extra expres trager, dat zij normaal gezien dan kon uitrijden op die mijn plaats dan ging innemen. Maar ja, als je te druk bezig bent op je GSM achter het stuur, ja, dan zie je dat allemaal niet, hè? Dus de onderwerp van de plus, 30 jaar, plus 29 naar 30 jaar wordt dus verschoven naar vrijdag. Ik ben moe ook van het werken te gaan van GBC. Oh fuck, mogen we de naam niet meer zeggen. Sorry bedrijf X dat ik jullie naam nog eens heb eens genoemd, maar ik ben gewoon moe door daar gaan te werken. Dus daar is eigenlijk nu helemaal niks verkeerd bij met de naam, dus. Voilà. En dan ga ik mijn auto ginder zetten. Ja, ik weet dat ik een parking heb, maar ik heb hier ook nog materiaal wat ik nog moet uitschepen. En dan ja, vind ik dat wel een redelijke afstand. En ik ben ook al redelijk moe, ook al van te wandelen, noem maar op. Ja, te wandelen op mijn werk. Hè. En dat is zeker, ja, mijn bovenbuurman. Die is ook net thuis. Allee mensen, ik zie jullie allemaal morgen terug. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronderaan niet te abonneren op mijn kanaal.
En sorry nogmaals als het zo'n kleine vlog is geworden. Bij deze en morgen dus het onderwerp sowieso van 30 jaar plus. Tot morgen, joe.